Welkom bij Scheldermondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor fotografie en ook voor West-Vlaanderen. Met wie heb ik het genoegen? Met Frank Peters. Dag Frank, van harte welkom. Ja, dankjewel. Zeg Frank, waar ben je geboren? Ik ben geboren in Dordrecht. Oh, hoe dichter bij Dort, hoe... hoe beter het wordt. Ja, vind ik ook hoor. Ja. En wat heb je dan in je leven gedaan? Ik heb altijd gewerkt bij de omroep, bij RTV Dordrecht heb ik lang gewerkt. Ik heb als cameraman gewerkt, of werk ik nog steeds, als fotograaf. Ik heb in Dordrecht bij de omroep het nieuws gepresenteerd, bijvoorbeeld. Dus dat is net zoiets als RTV Scheldermond, was dat RTV Dordrecht? Ja, RTV Dordrecht. Ja. En daarna ben ik naar TV Rijnmond gegaan. En daarna heb ik voor RTL Nieuws gefilmd. Oh. En voor RTL 7, onder andere de Arctic Challenge. Ja. Maar daar komen we straks nog op. Daar komen we straks op terug. Ja. Nou, ik bedoel eigenlijk te zeggen, je hebt je basisschool in Dordrecht gedaan. Ja. Middelbare school ook. Ja. En toen? Ja. En toen ben ik naar de school voor journalistiek gegaan in Tilburg. En ik heb de fotovakschool gedaan in Apeldoorn. Oh, dat is een mooie combinatie. En hoeveel jaar zijn die opleidingen? De school voor journalistiek die is 4 jaar, maar ik heb na mijn propeduizen heb ik besloten om die studie niet af te maken. Oh. En toen heb ik de fotovakschool gedaan. En in de tussentijd kon ik al aan de slag bij RTV Dordrecht eerst als verslaggever, als eindredacteur van het nieuws. En later heb ik de switch gemaakt naar cameraman en fotografie. Zo. En hoe ben je dan zo in West-Vlaanderen terechtgekomen? Ja, dat was in 2017. Aha. Mijn vrouw die is bioloog en ze is plantveredelaar. Maar ze wilde eigenlijk iets met dieren gaan doen. En dat in combinatie met iets in het toerisme. Want ze spreekt, haar talen spreekt ze goed. Dus toen zijn we gaan kijken, want we woonden in Dordrecht, woonden we in een rijtjeshuis. En dat was een superleuke plek, maar ze wilde iets met paarden gaan doen. Nou ja, een paard op een balkonnetje, dat gaat een beetje lastig. Ja. Dus toen zijn we gaan zoeken naar iets van een boerderijachtig iets met een vakantiehuis of een bed and breakfast en met een paardenstal of met een wei of dat soort dingen. En heeft geresulteerd in? Nou, toen zijn we dus, we kwamen, wilde ik binnen een uur van Rotterdam-Dordrecht blijven. Oh. Omdat ik heb een netwerk in Dordrecht en Rotterdam, dus daar heb ik veel werk. Dus voor mij zou het dan handig zijn om binnen een uur daarvan ongeveer te blijven. Maar daar konden we eigenlijk net niet iets goeds vinden. We hebben heel veel plekken bezocht, maar het was net niet. En toen kwamen we iets tegen in Hoofdplaat. Dat was eigenlijk al te ver, maar goed, we hadden zoiets van, we gaan kijken. En dat was het ook net niet, maar toen zei de makelaar, Tournois uit Breskens, die zei van, ik heb nog wel wat in Groede. Ah. Dat is nog veel verder, dat was eigenlijk veel te ver, maar we gingen kijken en dat was zo'n superleuke plek. En dat had alles. Er was een B&B bij, die was wel een beetje verouderd, dus moest opgeknapt worden. En er was een paardenstal en er was een weiland was er in de buurt aangrenzend en een stukje wei verderop dat we konden gebruiken. En het strand in de buurt op 3 kilometer afstand. Dus eigenlijk was dat voor Antje, mijn vrouw, was dat gewoon een super plek. En ik vond het gewoon een hele mooie vrije plek om te wonen. En omdat ik mijn werk ook iets meer verschoof, meer naar fotografie, had ik ook zoiets van, het is ook voor mij fotografie is het een fantastische plek om te wonen. Hè? Omdat het is dicht bij de kust, het is dicht bij mooie landschappen zoals je op die foto ziet. Ja. Kijk, dus je hebt een foto gemaakt in zomerse toestand en in winterse toestand. Ja. Maar noemt de naam van de bed and breakfast dus? Het Zoete Peert. Zo, leuk verzonnen. Ja, vind ik ook. Ja, oké. En daarna ben je dus natuurlijk verder gegaan met fotograferen in West-Vlaanderen. Ja. En er zijn heel mooie foto's van. Ja, jij zegt het. Ja, kijk. Ja, dit is gemaakt in de winter van 2019. Toen hadden we een hele mooie winter met een paar dagen echt heel veel sneeuw. En het mooie van West-Vlaanderen is dat het is al heel ruimtelijk. Dus het leent zich al heel goed voor minimalistische fotografie.
Jij noemt een naam. Wat betekent dat, minimalistisch? Ja, minimalistisch is dat je eigenlijk je concentreert op één onderwerp. Zoals hier op de foto? Ja, en eigenlijk heel veel ruimte daaromheen laat, zodat je eigenlijk heel veel rust krijgt in het beeld. Dus je focust echt op één ding. En dan zie je zo die rijpad, zo, die sporen, zie je dus ook naar die boerderij gaan. Ja, en de rest sneeuw en mist. Ja, dan krijg je hele sfeervolle foto's met heel veel ruimte, dus heel rustig. Ja, maar ik ben geen fotograaf, maar hoe moet je dat nou doen dan? Met sluitertijden, diafragma's en zo? Even kort in Jip en Janneke taal, kun je dat even uitleggen? Ja, kijk, deze is op zich met een redelijk normale sluitertijd gemaakt, want het was daar vrij licht. En het was mistig, dus dan heb je al heel veel, want ik wil graag de luchten, die wil ik een beetje egaal krijgen. Maar dat is met mist heb je dat al snel. Maar bijvoorbeeld met foto's van de zee, dan gebruik ik sluitertijden van 4 of 5 minuten. En dan wordt dat water heel zacht en de luchten die worden heel egaal. Maar deze zijn nog met een redelijk normale sluitertijd gemaakt. Maar omdat de omstandigheden zo mooi waren, leende het zich sowieso voor hele mooie minimalistische beelden. Maar nou zien we dat beeld in 1 seconde, maar hoe lang doe je er nou over om zo'n foto te maken dan? Nou, dat kan soms dagen duren. Want die 2 voorgaande foto's die heb ik gemaakt terwijl ik aan het rondrijden was. Ja. En dan sommige locaties die heb ik al eerder gespot. En dan weet ik al van nou, dit is een interessante plek om naartoe te gaan als het mistig is of als het sneeuwt. Oh, dus je doet eigenlijk al een voorwerk. Ja. En dan zeg je van nou krijgen we dit weer. En dan op die tijd ben je dan daar omdat je denkt van kan ik de perfecte foto schieten. Ja, dan wordt het interessant. Ja. Leuk, en deze foto, de eigenaar van deze boerderij, die had de vorige foto's gezien. En die is naar mij toegekomen en die heeft gevraagd van Frank, zou je van de boerderij, zou je daar ook zo'n soort foto van kunnen maken? Dus ik ben daar naartoe gegaan en dat is altijd moeilijker als het in opdracht is, omdat je moet met die foto's ook een beetje geluk hebben. Dus die vorige foto's, daar ben ik toevallig aan voorbij gereden. Ik dacht, nou dat ziet er mooi uit, daar ga ik een foto van maken. Maar hier moet je echt, je moet goed kijken van, hoe kan ik van deze boerderij iets moois maken. Je moet er een paar keer naartoe, want de omstandigheden die zijn niet altijd even goed. Dus dan wordt het wat moeilijker, maar ik had geluk, want die is deze winter gemaakt. En het begon ook weer te sneeuwen en het werd koud, een paar dagen. En toen ben ik een paar keer naar die boerderij gegaan. Ja, toen is deze foto... maar deze foto hangt dan ook op die boerderij? Ja, die heb ik pas geleden gebracht bij de eigenaars van deze boerderij. Dat is wel ontzettend leuk werk. Ja, super. Dat was fantastisch. Ja, hier ook weer een foto. Ja. Prachtig. Ja, dit is gemaakt langs de N61. Weet je, de weg door Zeeuws-Vlaanderen. Ja, van oost naar west en van west naar oost. Ja, dus, ik vind het een hele fijne weg, want je hebt er nooit file. Nee. Ik vond dit heel mooi vanwege eigenlijk die boerderij met die bomen. Maar ik reed pas geleden er langs en hebben ze al die bomen daar gekapt. Maar dat komt omdat waterschap, die is natuurlijk ook voor veiligheid. En dan moeten die bomen dan gekapt worden omdat ze om kunnen vallen. Ja, er zal vast een hele goede reden voor zijn om maar je vindt het wel jammer? Kappen. Ja, ik vind het zonde, want ik vond het zo mooi. Het was zo'n heel mooi laantje. Ja. En helaas zijn ze weg. Ja. Oké, volgende. Dit is bij Oostburg in de buurt. Op een beetje ook zo'n mistige dag. Met donkere wolken. En dan de diepte van dat ene weggetje naar die boerderij in de verte. Ja, dat geeft een heel mooi, eigenlijk heel karakteristiek beeld van Zeeuws-Vlaanderen, vind ik. Ja. Heel veel mensen die ik ken, vanuit Rotterdam overgeplaatst naar Terneuzen, zou ik maar zeggen, bij dat bedrijf natuurlijk. Ja. Die konden er eigenlijk niet zo goed tegen. Die misten de koopgoot en die werden hier depressief van. Serieus? Nee, ik niet. Nee. Ik vind dit prachtig. Ja, ik ook. Kijk, hier heb je dan, ik ben een boerenzoon, vertel. Nou, ik was bezig met heel saai werk. Daar kwam geen einde aan. En ik had zoiets van, ik moet het proberen om te vangen in een beeld, om er nog iets creatiefs mee te doen in die dagen. Want ik werd er echt een beetje chagrijnig van.
En toen dacht ik moet proberen een beeld te creëren dat iets van die eentonigheid zegt waarmee ik mee bezig ben in die dagen met dat saaie werk wat ik aan het doen was. Dat was schoonmaakwerk in die B&B en er kwam geen einde aan. Dus ik dacht, nou, ik moet iets creëren. En toen ben ik rond gaan rijden en toen zag ik die lijnen. En dat zijn van die dijkjes waar aardappels, aardappelruggen. Met voeren. Ja. En dat gaf heel mooi de eentonigheid aan van dat moment waar ik in zat. Maar gelukkig nog wel licht aan het einde van de tunnel. Stip op de horizon. Ja, dus hij heet ook Escape from Monotony. Dus ontsnapping aan de eentonigheid. Ja, want dat heb ik gemerkt, want ik heb jou een tijdje gevolgd, dat je ook heel veel foto's een naam geeft. Ja. Toch? Ja, en dit is, dit vind ik wel een... Escape from Monotony. Ja, mooi. Ja, bijzonder. Dit is toch wel heel... Ja, dit is een van mijn favoriete plekken in West-Zeeuws-Vlaanderen. Dit is een huisje op een heuvel. Een soort terp, een soort terp. En dat huisje had ik al een keer gespot. Maar toen was het weer niet zo interessant. Maar toen heb ik het onthouden. En ik dacht, later moet ik daar nog een keer naar terug als de omstandigheden beter zijn. Ja. En toen was het mistig en toen heb ik deze foto gemaakt met die mist. En gaat die nou ook nog naar die eigenaar toe? Nou, de eigenaar die ken ik helemaal niet, die heb ik helemaal niet gesproken. Ja, maar als ze het nou zien, mogen ze dan jou contacten? Dan mogen ze mij, ze mogen mij contacten. Ja, maar we doen het ook om de mensen voor jouw werk. Ja, ze mogen mij contacten. Ja. En dit is ergens bij retranchement en tussen retranchement en Katzand. Ook met mist. En ook, ik vind dit echt typisch Zeeuws-Vlaams. Gewoon die wijdheid, zo'n kale akker in de voorgrond. Ja. Ik vind het heel mooi. Ja, het is mooi, totaal iets anders dan wat ik in Dordrecht fotografeerde. Dat was vooral stadsgezichten. Ja, daar gaan we het zo over hebben, denk ik. Hè? Ja. Maar ik heb ook nog wel wat kleurenfoto's van Zeeuws-Vlaanderen, want het lijkt nu alleen maar zwart-wit. Maar ik heb nog wat kleuren. En deze is ook gemaakt met een lange sluitertijd, waardoor die wolken zo vaag worden. Ja, dan krijg je van die sluierbewolkingen. Ja. Ja, mooi. Ja. En weer zo'n klein weggetje in de voorgrond. Ja. Ja, de volgende. Ja. Kijk, hier hebben we de kleuren. Ja, en dit is datzelfde huisje wat je net zag in de mist. Echt joh? Ja. Dus kijk hoe, ja toch. Ja, compleet anders, vanuit een andere hoek met ander licht. Ja. Maakt het wel bijzonder, jouw werk, toch? Nou, ja, die weersomstandigheden. Ja. Dit is... Nou, dit is de lelijke paal van Katzand. Rijkswaterstaat, toch? Ja, dat is het meetstation van Rijkswaterstaat. Dat is echt een super lelijk ding. Maar het is wel functioneel, toch? Nou ja, ik weet niet precies waar ze hem voor gebruiken. Ik heb geen idee, maar je hebt daar de haven van Katzand. En daarnaast staat die lelijke paal. Als je hem ziet, dan denk je, haal dat ding weg. Maar ik dacht van, het zou ook wel een interessant onderwerp kunnen zijn voor een foto. En toen heb ik daar een tijdje gestaan, heb ik een lange sluitertijd van gemaakt van 4 minuten. Dus een lange belichting, heb ik een grijs filter voor de lens gezet, waardoor er heel weinig licht binnenkomt. En dan kun je de sluiter 4 minuten open houden, of 5 minuten, soms 6 minuten. En dat heb ik gedaan bij deze. En nu lijkt het een soort buitenaardse wezen dat in de zee staat. En wordt het ineens wordt het wel een mooi ding. Een kunstwerk, ja. Ja. Ja, dit is bekend, hè? Dat zijn natuurlijk die palen. Dit zijn de palen van Breskens. Ja, dat is toch wel heel typisch, hè? Want ik ben dan jong met mijn poeg naar Nieuwvliet gereden vanuit Brabant. Ja. En dan kwam ik hier wonen en zag ik ze weer. Dat is toch zo karakteristiek ook voor West-Zeeuws-Vlaanderen. Ja, en het geeft heel veel diepte aan het beeld. Ja, mooi. En de vuurtoren van Breskens, heel karakteristiek. Ja. En vrij uniek, want ik heb hem niet eerder gezien met sneeuw. Oh. En dit is sneeuw op het strand, dat zie je bijna nooit. Nee. Ja, daar heb je bijzondere omstandigheden nodig. Ja. En dit was ook in 2019? Deze was ook 2019, ja. En heb je afgelopen 2021 nog gedurende die sneeuwperiodes foto's gemaakt? Ja, zeker. Ja. Ik heb naar die boerderij van de eigenaar die naar mij toe kwam, naar aanleiding van die andere foto's. En ook nog heel veel ander werk. Oké. Ja. Goed, nou een heel ander chapiter, dus dit? Ja, dit is Dordrecht. Ah,
mijn stad. Ik had eigenlijk, eerlijk zeggen, ik had nooit verwacht dat ik ooit uit Dordrecht zou vertrekken. Want ik was echt zo'n verstokte eilandbewoner. Maar nou ja, dankzij Antje ben ik dus in Zeeuws-Vlaanderen terechtgekomen. Ja. Maar ik hou nog wel heel erg van Dordrecht. Het zit wel echt... Het zit wel diep, Dort. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik heb het niet gemist sinds ik in Zeeuws-Vlaanderen woon. Ja. Je kunt ook heel mooie vaartochten maken vanuit de Biesbos. Met zo'n fluisterboot naar Dordrecht. Ja. En dan krijg je daar een prachtige rondleiding. Ja. Want het is natuurlijk een Hanzestad. Dordrecht vroeger. Nee, het is geen Hanzestad. Oh, toch niet? Nee, maar het was wel een hele belangrijke stad in de geschiedenis van Holland. Ja, dat bedoel ik eigenlijk, ja. Ja, want in 1572 is daar de eerste Vrije Statenvergadering geweest. Oh ja, natuurlijk, met de Bijbel en zo, hè? Ja, dat was in 1618. Oh, nou, dan kijk ik toch een beetje... Jan, die moet wel je geschiedenis kennen. Ik zal thuis kijken. Okay. Dit is? Dit is een grote kerk van Dordrecht. Oh ja, typische toren. Ja, stompe toren. Ja. Ook heel oud. Ik heb daar ooit eens een mini-documentaire over gemaakt. Ja. Ik heb hem gezien. Ik heb hem opgezocht op internet. Ja. Dan kun je gewoon jouw naam en dan kom je die filmpjes allemaal tegen. Ja. En welke heb je nog meer gemaakt, zeg je? Ik heb documentaires gemaakt over kunstenaars. Over Ad Arma en Jan Hendriksen van de Beweging van Nul. Een documentaire over de Sint-Elisabethsvloed. Over Willem Witsen, een kunstenaar. En nog allerlei andere reportages. Oké. Ja, mooi. Zeg, en hier, kijk, ook weer iets heel bijzonders. Dus het vlakke land van Vlaanderen. Ik ga er bijna van zingen, weet je wel. Ja. Maar dit is natuurlijk hoog in de bergen. Ja, dit was de Mont Blanc-expeditie. En ik werk als fotograaf voor Bergen Magazine. Dus ik ga vaak op pad om reportages te maken in de Alpen of in andere berggebieden. En dit is een van de mooiste reportages die ik ooit heb mogen maken, maar ook echt een van de zwaarste. Want ik ben met een team mee geweest richting de top van de Mont Blanc. En ik kon ze volgen tot net 500 meter onder de top. Daar moest ik ze laten gaan, daar werd het echt te zwaar. Maar jij had de camera bij natuurlijk. Ik had de camera bij me en fotoapparatuur, maar ik heb echt, dat was echt een geweldige tocht. Ja, ik zie het. En het was ook echt pittig. En dit is een foto die is gemaakt vanaf de andere kant. En de volgende foto, dat is echt dit is op de Dôme de Goûté. En dat is die top net voor de Mont Blanc. En daar kon ik dan nog wat extra foto's maken. Want het was een mooie tocht, maar het was ook heel moeilijk om daar iets goeds te maken qua fotografie. Omdat ik kan wel een beetje klimmen, maar ik ben niet super ervaren in het hooggebergte. En het stuk tussen de eerste hut en de tweede hut, dat is echt wel flink klauteren. Dus daar ging ik echt helemaal kapot dat geloof ik. Op die wand. Dat was echt heel zwaar. Dus dat was qua fotografie vond ik het heel moeilijk om daar goede foto's te maken. Het is uiteindelijk gelukt, maar het heeft me heel veel energie gekost. Ja. Maar het was wel echt een fantastische ervaring. En welk jaar was dat dan? Dat is 2014. Oké. Ja, de volgende? Dat is het boek, The Story of My Light. Zal ik hem even aangeven? Ja. Daar komt hij al. Vertel. Ja, kijk. Hier. Dit zijn de verhalen achter de foto's. Dus ik heb hier dit soort dingen. Kijk, weet je, zo'n kleine klimmer. Ja. Oh ja. In de Dolomieten. Ik weet niet of je hem goed kan zien. Ja, ik zie hem daar zo, huppakee. Ja. En ik heb allerlei verhalen geschreven over die foto's. En die zijn gepubliceerd in dit boek. Oh ja. Dus dat zijn kleine verhalen, soms wat langere verhalen. Mooi hoor. Ja. Hier, dit was in de Verenigde Staten bijvoorbeeld. Ja. Ook leuk. Dan heb je toch al heel wat van de wereld gezien? Ja, veel Europa en Verenigde Staten. En heel veel Dolomieten. Venetië ook. Oh ja. Ook super mooi. Dordrecht. Ja. Maar dit was nog voor de tijd van Zeeuws-Vlaanderen. Oh ja. Dus dit is nog heel veel reisfotografie, steden. Ja. Dat soort dingen. Nou, hier zie je ook iemand op het lopen. Kun je dat even toelichten? Ja,
Ja, dit is toen ik 23 was. Toen Ja? heb ik met een vriend van me, waren we op een feestje. En nou, toen waren wij lichtelijk aangeschoten. En toen hebben we tegen elkaar gezegd van ja, we moeten eigenlijk iets bijzonders doen met ons leven. We waren 23, jong en nou ja, de wereld lag nog open. En toen zeiden we tegen elkaar van we moeten een voetreis naar Rome gaan maken. Ja. En de volgende dag waren we weer nuchter. Maar toen hebben we elkaar gebeld en toen hebben we gezegd van ja, maar het was misschien een gek idee, maar we gaan het toch doen. Ja. En welk jaar was dat? Dat was in 1999. Oh. En toen zijn we in april zijn we begonnen en toen zijn we 6 april zijn we gestart vanuit Maastricht. En nou ja, hebben we een voetreis naar Rome gemaakt. Ja. En nou ja, dat is de aankomst in Rome. Ja. Daar sta ik op het Sint-Pietersplein. En daarachter zie je die man daar met... niet die man die zo raar kijkt, maar in de achtergrond staat mijn vader nog te filmen. Die heeft de laatste week heeft hij nog meegelopen. Oh, en hoeveel kilometer liep je dan per dag? Nou, dat was een beetje afhankelijk van het terrein. Als het vlak was, dan deden we tussen de 30 en de 40 kilometer per dag. Maar het was maar 7 dagen echt vlak. In de heuvels deden we tussen de 20 en de 30 en in de bergen was het tussen de 10 en de 20. Ja. Maar dat geeft toch wel een hoop voldoening? Ja, het was echt een schitterende tocht. Ja, want huilen stond je nader dan het lachen, maar Ja, eigenlijk was het beide, hè? Ja, als je na 2000 kilometer dan in Rome aankomt, ja, dat was wel echt Ja, bijzonder. wel Ja, heftig. even Maar we bellen. hebben echt fantastische dingen meegemaakt onderweg. We zijn een keer achterna gezeten door stieren, omdat we wilden naar het zuiden gaan lopen. En in Frankrijk, die weilanden, die paden liepen allemaal zigzag daar langs. Dus wij dachten van, nou, we klimmen gewoon over het hek. En nou, we gaan gewoon recht naar het zuiden lopen. Maar ja, toen kwamen we in een weiland met stieren terecht. En daar hebben we maar, ternauwernood zijn we daar aan ontsnapt. Want ze stonden naast ons soms al van die rare boksprongen te maken. En te blazen. Ja. En je moet nooit tussen een stier en zijn dames lopen, hè? En de koeien, want dan... Nou, die waren er niet. Oh, we waren alleen maar stieren? Nou, alleen maar stieren, ja. Oh, Ja, dan was er wel even ja dat was wel even zweten. agressie. Ja, maar we uiteindelijk, en Joël, de vriend van mij, die zei van ja, Frank, niet rennen, want ik wilde eigenlijk wegrennen. En hij zei niet rennen, want dan komen ze achter je aan. Ja. En toen hij heeft zich omgedraaid. Hij heeft die stier echt toegesproken. En daarna zijn we verder gelopen. En dat heeft hij nog 2 keer gedaan. En toen kwamen we op een gegeven moment bij een soort schrikdraad. En daar zijn we de laatste 20 meter zijn we toch gaan rennen. En toen zijn we over dat schrikdraad heen gesprongen, hebben dat paaltje eruit getrokken en zo richting die stieren gehouden. En toen werden ze rustig. Oh, ja. Ja. Maar dat was wel even Dat was wel even bijzonder. Ja. een pittig moment. En we hebben een heel mooi moment gehad. We merkten dat we vaak bij boeren in hooischuren konden slapen. En dat hadden we liever dan onze tent. Die tent dat is nat en dat is een beetje tochtig en koud en klein. En in een hooischuur, dat is gezellig, dat is warm, je kan in dat hooi liggen. Dat was voor ons een favoriete plek. En op een gegeven moment waren we in Jasbach in Zwitserland. En dat was een klein hooizoldertje wat we hadden gezien. Dus wij bij die mensen aanbellen en een zwangere vrouw deed open. Echt een hele lieve vrouw. En wij vertelden van we zijn naar Rome aan het lopen en zouden misschien van die hooizolder gebruik kunnen maken. Nou, zij keek ons zo aan en ze dacht van, weet je wat, kom eerst maar eens even binnen, dan krijg je een kopje thee. Dus wij dachten, oké, hartstikke vriendelijk, dus wij aan de thee. Vervolgens zei ze van, willen jullie misschien onder de douche? Waarschijnlijk stonken we echt verschrikkelijk. Dat zal wel, ja. Dus graag. Dus wij onder de douche en vervolgens kwamen we weer bij haar in de woonkamer. En toen vroeg ze van, willen jullie misschien je kleding gewassen hebben? En jullie sokken? Goed, heel graag. Nou, vervolgens ging ze met haar man bellen. En ik kan me dat gesprek, ik kan er weinig van herinneren. En het was in het hoog Zwitsers-Duits, dus er was bijna niks van te verstaan. Maar ik kan me nog 1 zin herinneren en dat was, du weißt nicht, was du siehst. Nou, die man die heeft het uiteindelijk goedgekeurd. En die kwam thuis en die zei van, willen jullie misschien blijven eten?
Dus nou ja, natuurlijk fantastisch. Dus wij konden blijven eten. En daarna toen zeiden ze van nou, we zullen jullie de hooizolder laten zien. Kun je daar je spullen en zo neerleggen. Dus nou, we werden de trap mee opgenomen. En die man die leidt ons naar de logeerkamer. En wij mochten in de logeerkamer blijven slapen. Met 2 fantastisch opgemaakte bedden. Nou, dat hadden we al zeker een maand niet meer gehad. Dus nou, dat was zo mooi. En vervolgens gingen we weer naar beneden. En toen zeiden ze, nou ja, we moeten nog wel naar een verjaardag. Dus ja, wij zijn om 8 uur zijn we weg. Maar rond 1:00 of 12 dan zijn we weer terug. Willen jullie even op het huis passen? Echt, nou ja, we hadden allebei zoiets van, knijp even mijn arm, wat gebeurt hier? Droomt. Ja, die mensen hadden zoveel vertrouwen. Ja. Dat was echt heel mooi, was mooi om mee te maken. Ja. Oké. Een volgende foto. Nou, dit is een beetje moeilijk voor mij om naar te kijken. In verband met de hoogtevrees. Ja, dit was ook een artikel wat ik heb geschreven voor Bergen Magazine. En dit was met vrienden. Dus ieder jaar gaan we met een groep vrienden de bergen in. En ik schrijf er altijd een verhaal over voor Bergen Magazine. En dit soort dingen doen we dan. Het is spectaculair om te doen. Af en toe dan heb ik ook wel een beetje... ik heb niet echt hoogtevrees, maar ik kan wel angstig zijn als het echt boven zo'n grote afgrond is. Dan heb ik wel redelijk schrik. Ja. Maar het is wel spectaculair om te doen. Ja. Kijk, dit is toch wel een prachtige foto, hè? Ja. Het is net als dat er een springkaan, zou ik maar zeggen, ergens tegenaan hangt. Hè? Ja, nou, dat ben ik. Echt waar, joh? Ja. En hoe zit je dan gezekerd? Nou, ik heb een harnas om. Ja? En dat zie je ook hier bij mijn middel. En ik klik vast aan het draad. Dus er is daar wel een vaste kabel. Dus je hebt 2 karabiners, dat zijn van die haken. En die kan je dan vastklikken. En dan ben je in ieder geval gezekerd. Ja. Maar ja, je moet niet uitglijden of vallen. Wat gebeurt er dan? Nou, dan val je. Maar dan word je wel... Je zit aan dat touw vast. Maar ja, je valt toch nog zeker 2 of 3 meter. En dan kets je zo tegen de rotswand aan? Ja, of je glijdt er langs of je haalt je open. Dat is niet... Oké. Zeg, maar het kan ook gezellig zijn in de bergen. Ja, zeker. Maar waren jullie hier aan het doen? Ja, dat zijn mannen onder elkaar. Worstjes bakken boven of worstjes grillen boven het vuur. Want je moet er wel wat calorieën innemen als je zo in die kou zit en klimt. Dan moet je toch wel genoeg eten. Ja. En drinken? Ja, zeker. Ja, je moet veel meenemen. Ja. Maar het is leuk, het is echt fantastisch. Ja, het geeft wel een teamgevoel natuurlijk, hè? Ja, en dit is ook in de Dolomieten. En deze foto is 's nachts gemaakt. Want wat je ziet is, die ster, dat is niet de zon, maar dat is de maan. Ja. In de lucht zie je een paar van die sterrenstrepen. En deze is ook gemaakt met een sluitertijd van 1 minuut of 4. En ik heb dat kruisbeeld met een zaklamp beschenen. Oh, vandaar dat het een beetje oplicht. Ja. Oh, dus je doet ook trucjes met bijzondere, met een simpele zaklamp. Ja, trucjes. Ja, nee, ik bedoel te zeggen van, jij hebt verstand van fotografie. Ja. En dan kun je dat toch uitleggen. Ik vind het wel leuk dat je zegt trucjes. Ja, maar zo heeft ieder zijn vak. Ja, maar zo is het. Eigenlijk ben je gewoon een beetje, want ik heb die foto een paar keer gedaan. Je bent ook een beetje, ik heb het van tevoren bedacht, maar je bent ook een beetje aan het klooien. Ja. Want je staat ook een beetje te schijnen en de ene keer is het iets te veel en de andere keer is het iets te weinig. Ja. Dus, Nou, maar knap dat je dat allemaal zo kunt improviseren natuurlijk. En wat is dit, Frank? Dit is een van mijn favoriete berghutten, ook in de Dolomieten. En hoe hoog is dat? Dat is op 2700 meter. Zo. Ja. En heb je dan ook al last van met klimmen met lucht? Of? Nou, op de Mont Blanc had ik daar echt wel een last van. Ja? Ja. Dan word je een beetje draaierig en zo. En... Ja, dan word je duizelig en als je dan 2 stappen zet, dan moet je alweer op adem komen. Ja. Dus dat is wel heel pittig. Ja. Maar hier op 2700 meter valt het wel mee hoor, dan heb ik daar niet zo'n last van. Oké. Maar het is wel mooi om daar te zijn. En dit is toch wel heel bijzonder. Ja, dit zijn een van mijn favoriete bergen. Dit is Dolomieten en het is super mooi om daar te zijn. Ja, dit is Venetië. Venetië, weer een heel ander verhaal natuurlijk. Ja, ik heb een workshop gegeven en dat was een fotografieworkshop in de Alpen en Venetië.
En dus dan gingen we 4 dagen in de bergen, dus bij de Dolomieten, wat je net zag. En 1 dag naar Venetië. En Venetië vind ik zo'n schitterende stad. Het is alsof je een andere tijd binnenloopt. En deze foto heb ik ook weer gemaakt met een lange sluitertijd, want er varen gewoon boten, er lopen mensen voorbij dat bankje. En dat zie je niet, omdat door die lange sluitertijd wordt dat zo vaag, dat je die mensen gewoon niet meer ziet. En deze foto die hangt nu in een galerie in Middelburg. Oh, en hoe heet die galerie? Studio VC. Dus daar ga je ook exposeren? Ja. Oké. Nou, dit is natuurlijk een heel bekend gebouw. Ja, dit is Berlijn en mijn vrouw die komt uit Berlijn. Kijk. Antje die is in Berlijn geboren, West-Berlijn. Die heeft nog op de muur staan dansen toen in 1989 de muur viel. Was ze bij? Ja, dat was ze bij. En kwam ze uit het westen of uit het oosten? Uit het westen. Oké. Ja. En dit lag toen in het oosten. Maar dat hebben ze helemaal opgeknapt. En ik was eigenlijk op zoek naar een beeld, een uniek beeld van die Brandenburger Tor. En dat is vrij lastig, want dat ding is al zo vaak gefotografeerd. En ik heb eerst heel veel moeite gedaan om iedere keer die druppels, want het regende een beetje, het miezerde, om die druppels van de lens te vegen. Oh, ja. Maar op een gegeven moment dacht ik, ik laat die druppels gewoon zitten. En, ja. Want Dus eigenlijk dit is een hele slechte foto, maar ontzettend mooi. Ik doe iets anders. Ja, nou ik ga ook vaak met cameramensen op bezoek. Ja, Jan, nou kan het even niet, maar er zitten druppels op de lens, maar je moet dat gewoon doen. Toch? Ja, met camera is het weer iets anders. Ja. Kijk, met camerawerk zou ik het ook weghalen. Maar met en wat was foto's... dit nou dan, dit camerawerk? Ja, dit was bij een beurs. Maar daar was zo'n toevallige een foto van gemaakt. Ah ja. Maar dit soort camerawerk doe ik ook. Oké. Ja. Dus daar kunnen ze jou ook voor vragen? Ja. Dit lijkt me een koud kunstje, toch? Dit was heel koud. Dit is de Arctic Challenge. En dit was voor RTL 7. Ieder jaar is er een soort rally naar de Noordkaap in het noordelijkste puntje van Noorwegen. En ik heb dat 5 jaar achter elkaar gefilmd voor RTL 7. Dat was een fantastische klus altijd, want we gingen dan, we volgden die teams. Je gaat sneeuwscooteren, met huskyhonden een tour maken. Je gaat naar de Noordkaap. Ondertussen kun je foto's maken van het noorderlicht als dat er is. En deze foto is gemaakt bij min 35 graden. Oh, en heb je dan ook nog wind erbij, dat de gevoelstemperatuur nog lager is? Nee, nu viel heel Dus de lucht droog. Ja. Ja, want als je dan min 35 graden en die lucht is verzadigd met een heel klein beetje water en het waait, dan kom je vaak onder min 60. Hè? Nou, dat is gruwelijk koud. Ja. Maar het is ook als er weinig wind staat, dan je stapt naar buiten, je haalt adem en dan voel je meteen je neusharen bevriezen. Ja. Goed, je hebt een heleboel foto's meegebracht, maar je hebt hier ook nog camera's op mijn bezoek meegebracht. Ja, mijn eerste camera. Dit was, mijn eerste echte camera, dat was een rode Konica klik-klak. Laat je het even omhoog. Dit was mijn eerste professionele camera, tussen aanhalingstekens. Een Pentax. En dit was mijn eerste lens. Er is iets bijzonders mee. Ja, die is gesneuveld. En vertel het verhaal erachter. Want... ik was nog jong, ook ergens in de 20 en ik wilde de wereld verkennen, avonturen beleven. Dus ik ging naar Schotland en ik wilde de Enoch-Ega Ridge beklimmen. Dat is een klif. Dat is een soort klif met aan beide kanten flinke afgronden. Maar wel op sommige stukken ook gewoon een breed klauterstuk. Maar dat is ik vond het redelijk gevaarlijk, moet ik eerlijk toegeven. En, ik had verwacht dat het iets makkelijker zou zijn. Maar ik was daar in november en ik vond het al redelijk moeilijk, maar toen begon het ook te ijzelen. En toen zat ik denk op 1/3 van die richel. Ik kon eigenlijk niet meer verder, maar ik kon ook niet meer terug. En aan het begin en aan het einde van die richel, daar staat een bordje met don't go off the ridge. Dus ga niet van die richel af. Maar ik heb dat in mijn enthousiasme, denk ik, ben ik daar aan voorbij gelopen. Ik heb dat niet gezien. Dus ik zat op die ridge en ik dacht, ik moet er vanaf, want ik kan niet meer verder. En toen zag ik een klein paadje
En dat was op zo'n breder stukje. En beneden zag ik een soort van weiland. Dus ik dacht, nou, als ik nou dat pad neem, dan kom ik in dat weiland terecht en dan kan ik weer terug naar het dorp. Maar dat pad dat kwam niet uit in een weiland, dat kwam uit op een steile wand. En dat was gelukkig niet een loodrechte wand, er zat wel een hoek in. Maar ja, dat was wel echt een heel gevaarlijk stuk, maar ik kon niet meer terug. En de enige mogelijkheid was om via die wand naar beneden te klauteren. Nou, toen heb ik echt... en het ijzelde? Ja, het ijzelde. Ja, maar dat was... De ijzel kwam in die hoek, dus het viel daar gelukkig mee. Oh. En ik had een soort van schoorsteen gevonden. Een soort geul in de berg. En dan kon ik zo met mijn handen en mijn voeten... had ik toch nog een beetje grip. Houvast, ja. Maar die geul die werd steeds smaller. En ik had een zware rugzak mee. En die rugzak die zat in de weg. Dus toen heb ik die rugzak afgegooid. En daar zat mijn camera in. En vandaar. En ik zie die zak zo naar beneden vallen. En ik hoor zo tak. En toen viel hij op de lens. lens. En die was is op die lens gevallen. Ja. Dus heel mijn lensaggruzelementen. Maar goed, op dat moment vond ik dat niet zo heel erg. Want ik wilde gewoon veilig naar beneden komen. Ah, ja. Nou ja, uiteindelijk ben ik met heel veel moeite ben ik veilig in dat weiland gekomen. Nou, toen ben ik echt... Oog van de naald. Ja, door het oog van de naald. En ik ben niet echt gelovig. Ik ben wel katholiek opgevoed, maar het is niet zo dat ik daar nog iets praktiserend ben of zo. Maar toen heb ik echt bij het eerste de beste kapelletje, ik heb mijn broekspijpen opgetrokken en ik heb op mijn blote knieën de Heer bedankt. Ja, engeltje op je schouder. Ja, ik was echt zo blij dat ik daar vanaf was. Ja, ja. En ik was zo vol van dat verhaal dat ik bij de supermarkt heb ik dat verhaal verteld aan een vrouw achter de balie, of achter de toonbank. Die was het eerste die je tegenkwam. Ja. Moest je verhaal kwijt. Ja, en die zei van, wat heb je gedaan? Ben je van die rigel afgegaan? Man, dat is hartstikke gevaarlijk. Er zijn maar heel weinig mensen die dat doen en die dat er levend vanaf brengen. Er was een maand ervoor was er iemand, die was ook naar beneden gegaan. Die was er naar beneden gegleden en die had niet overleefd. Ja. Dus daar ben ik echt wel door het oog van de naald gekropen. Maar goed, ja, ik was jong. We zijn bijna door onze verhaal heen, maar toch even over deze camera. Ja. Haalt hem er even bij. Ja, dit is... dit slotmoment. Ja, nou, dit is mijn nieuwe camera. En hier heb ik deze foto's van Zeeuws-Vlaanderen meegemaakt. Ah, ja. En hier heb ik ook... ik zal hem even zo houden. Ja. Hier heb ik ook de prijswinnende foto meegemaakt van de International Photography Awards. En waar werd het uitgereikt? In New York. En toen moest je zo'n vlinderdasje aan. Ik was bij de prijsuitreiking in de Carnegie Hall. Dus dat was echt... en dat is wel grappig, want de contrast is heel erg groot. Aan de ene kant sta ik met mijn laarzen in de blubber te fotograferen. En daar moest ik met een strikje en een driedelig pak en van die lakschoentjes in de Carnegie Hall naar het gala van de International Photography Awards. Nou, mooi toch? Het was een geweldige ervaring. Nou, leuk. En wij hebben weer een mooie aflevering van RTV Scheldemond. Ik hoop het. Met Scheldemondig. Ik ga de kijkers bedanken. Jij bedankt. Ja, oké. Graag gedaan. Nou, beste kijkers, dit was het weer. Wat er allemaal in West-Vlaanderen aan fotografie is. En ik kom een keer langs op de koffie bij de Zoete Peert, hè? Het Zoete Peert. Het Zoete Peert. Ja. Nou, veel succes met alles en tot de volgende. Ja, dankjewel. Ja. Jij ook.